Ik ben begonnen met ballet. Dat is hoe dansen bij mij is begonnen. Maar ik kon echt geen split. Ik kon ook geen spagaat. Dus uiteindelijk heb ik het daarmee opgegeven. Toen ben ik naar hip-hop gegaan. En toen ben ik echt verliefd geworden op dansen eigenlijk, vanaf dat punt. Ik denk, het verhaal kunnen vertellen met je lichaam. Ik denk dat dat mij het meest fascineert met dansen. Hoe sommige mensen, en dat wil ik zelf ook graag bereiken, echt een verhaal gewoon bijna in details kunnen vertellen zonder een woord te zeggen. Dat vind ik heel interessant. Kunstbende heeft mij heel erg uitgedaagd om zelf choreo's te gaan bedenken. Dus ik werd altijd opgegroeid met je krijgt een choreo, je leert het aan en dan probeer je het zo perfect mogelijk uit te voeren. Maar wat ik leuk vind aan kunstbende heeft me echt uit mijn comfortzone gehaald en gestimuleerd om echt zelf mijn choreo te maken en mijn eigen creaties eigenlijk te maken. Meestal komen de inspirerende momenten echt op de verkeerde momenten voor mij. Meestal echt om 3 uur 's nachts of zo. Dan denk ik, ik moet nu echt even gaan dansen. Ja, ik krijg dan toch zoveel energie ervan. Dus het geeft me eigenlijk een heel opgewekt en eigenlijk heel erg vrij gevoel.